Bakker Bas Gommans uit Zevenum mag zich voortaan meester boulanger noemen. Een titel voor het leven. En zo ging zijn laatste examendag eraan toe. Bas is hier toch al meer dan een jaar voor aan het trainen. Ja, dat zou ontzettend jammer zijn om dat nu te laten verstoren. Dus we houden hem in zijn focus. Ik heb maar één vijand op examen. En dat ben ik zelf. Ik heb enorm hard en veel hiervoor getraind. Maar als ik onrustig word, of dingen kloppen niet in mijn planning, dan word ik onrustig. En dan grijp ik wel eens mis. En dan word ik hortig en dan gaat het fout. In de bakkerij van het Summa College in Eindhoven moet hij laten zien wat hij waard is. 16 producten bakken. De jury bekijkt en beoordeelt. Je mag hem natuurlijk niet helpen. Nee, en dat is wel heel moeilijk, want de handen jeuken gewoon. Want je wil hem graag helpen, maar hij kan het zelf prima aan, hoor. Maar mag je hem wel aanmoedigen? Ja, dat mag zeker. Je mag hem altijd aanmoedigen. Positieve energie is altijd goed, hè.